Welcome to Bocas Restaurant. Bocas is the place where you can find the best Argentinian steak, ribs, and seafood in Curacao. Open daily for lunch and dinner with daily lunch and dinner specials. We offer a prime cut of Argentinian steak and fresh Caribbean lobster, cooked on a charcoal master grill, accompanied with an excellent glass of wine and delicious dessert. Don't miss a sunset dinner from our Seaview Terrace with the most beautiful and magical location. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Minister van Onderwijs Steven Kroes heeft vanochtend bekendgemaakt dat de scholen op Curaçao, ondanks de lockdown die morgen ingaat, gewoon open blijven. Er is veel onzekerheid onder docenten en leerlingen, zegt Kroes, maar hij maakte duidelijk dat het funderend onderwijs, het speciaal onderwijs en het voortgezet onderwijs in ieder geval tot de paasvakantie gewoon doorgaat. Daarmee blijven de scholen open. Die zijn volgens hem geen bron van verspreiding. Ook is er geen medische reden om te sluiten. Verder wil hij de achteruitgang in het onderwijs beperken. Wat betekent dat de scholen zich vooral moeten gaan voorbereiden op de situatie na de paasvakantie. Als er dan nog steeds sprake is van een lockdown, moeten de scholen de komende dagen zorgen dat de leerlingen dan gewoon de lesstof kunnen opnemen en op die manier geen achterstand oplopen. Morgen gaat Curaçao in lockdown en daarmee komen de restaurants op het eiland enorm onder druk te staan. Dat stelt de Curaçao Restaurant Association. Na maanden van vroege sluitingstijden, alcoholverboden en een maximum van 50% van de bezetting zijn de reserves volgens de organisatie op. Restaurants mogen in de afgekondigde lockdown alleen eten bezorgen. En dat betekent volgens de organisatie dat veel restaurants de deuren zullen sluiten. De organisatie noemt de lockdown extreem hard voor de restaurantsector op Curaçao en weet zeker dat dit zal leiden tot het verlies van banen en faillissementen. Curaçao heeft te maken met een enorme stijging van het aantal coronabesmettingen. Epidemioloog Izzy Gerstenbloed zegt dat vaccineren een goed middel is om verdere verspreiding tegen te gaan. We moeten eraan werken dat 85% van de bevolking een vaccin heeft, aldus Gerstenbloed. Minister Zita Jezus Leïtou zei gisteren dat er meer plekken komen waarop mensen zich kunnen laten vaccineren. Tot nu toe hebben bijna 13.000 mensen op Curaçao zich gevaccineerd. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Een vreselijk ongeluk gisteren bij de minimarket Aquasol, dicht bij het Marnix College Ria Canario. Een man reed met zijn witte pick-up per ongeluk de winkel binnen. Daarmee kwamen verschillende mensen onder de auto en raakten velen gewond. Een leerlinge van de school moest naar het ziekenhuis worden gebracht omdat zij haar arm op verschillende plaatsen had gebroken. Volgens uit het eerste onderzoek blijkt dat de man een vergissing heeft gemaakt met het gaspedaal. De zaak wordt verder onderzocht. De winkel is voorlopig dicht. Kilma Pik-Pisas, leider van de MFK en beoogd minister-president van Curaçao, heeft gisteren zijn opwachting gemaakt bij de gouverneur, net als andere politieke leiders die een zetel hebben gehaald bij de statenverkiezingen. Pisas vertelde de pers dat hij met de gouverneur heeft gesproken over de vorming van een regering waarbij in ieder geval MFK en PNP gaan samenwerken. Hij heeft gevraagd voor het benoemen van de informateurs Chester Peterson en Rutsel Marta. Verder gaf hij aan dat er voor de MFK 3 portefeuilles heel belangrijk zijn: verkeer, vervoer en ruimtelijke planning, onderwijs en justitie. Raisel Sint-Jacoba van Uncambio Pacorsal wil naar de rechter stappen om duidelijkheid te krijgen over de situatie rond de zwart-witte stembiljetten. Die zijn namelijk ongeldig volgens de electorale raad, maar volgens veel mensen hebben ze toch een zwart-wit stembiljet gekregen in plaats van een gekleurd exemplaar. Sint-Jacoba haalde met zijn partij 3.990 stemmen en daarmee 50 te weinig voor 1 zetel. Meer dan 1000 stemmen werden ongeldig verklaard. Hij wil duidelijkheid of dat ligt aan de stembiljetten of dat er een andere reden is.
2 Curaçaose agenten stonden gisteren voor de rechter wegens mishandeling van een verdachte. Ze zouden de man in januari 2020 ernstig hebben mishandeld. Daarbij zijn onder meer 3 ribben gebroken van de man. De zaak is voorlopig uitgesteld omdat er meer getuigen moeten worden gehoord. Opmerkelijk is dat een van de agenten al eerder veroordeeld is. Hij zou in februari 2018 iemand hebben mishandeld tijdens een jump-in. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.